Bemiddeling president Boutersche in vraagstukken binnenland vruchtbaar. President Desiree Delano Boutersche heeft positief bemiddeld in geschillen inzake de houtsector in het binnenland. Het is het staatshoofd gelukt om verschillende partijen met de minister op één lijn te krijgen. Dit gebeurde tijdens een meeting onder leiding van president Boutersche op het presidentieel paleis. Aan deze sessie hebben deelgenomen dignitarissen, oftewel het traditioneel gezag van de Motuariërs en de Quinties. Minister Edgar Dikan van Regionale Ontwikkeling zegt dat de rode draad van deze ontmoeting is geweest de problemen in de houtsector in de desbetreffende gebieden. In deze meeting waren ook aanwezig minister Lekram Surjan van Ruimtelijke Ordening en Grondbeheer, de directeur van het departement ROGB, Leanda Woei, en die van Stichting Bosbeheer en Bostoezicht SBB, Jerry Akum. Het vervolg van dit bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today.